Three communities, three regions, three colors, one country, Belgium! Er werd mij gevraagd om een look te creëren voor onze rode duivels. Ik heb het een en ander in mijn hoofd, maar daarom nog niet op mijn gezicht. Ik heb een drievorkje van een duiveltje. Ik denk dat het in het midden prachtig gaat zijn, op het voorhoofd. Maar dat is natuurlijk afhankelijk van, gaat u een pruik dragen of niet? Ik ga een schaduwkleur nemen, waarmee ik er omheen ga werken, zodat ik het nadien maar heb in te vullen. En je kan er dan ook veel gemakkelijker die vorm uithalen om te tekenen. Dat is het begin eigenlijk van een drievorkje van het duiveltje dat je kan beginnen te gebruiken. Nu, ik had ook als idee eigenlijk om de ogen op te maken nogal groot met de drie kleuren van België. Ik ga eerst de rest van mijn gezicht foundation aanbrengen. Ik ben dus meteen beginnen tekenen terwijl ik dit eerst had moeten doen, maar dat komt allemaal in orde. Mijn gezicht is reeds gepruimd. Hier kan ik mooi omheen, omdat er toch al bruin poeder is, wat ik toch nog volledig. Dus ik begin eigenlijk met een gewone basismake-up, met een duivelsvork op me. Voorop al. Ik ga een beetje concealer nemen. Dan ga ik vloeibare eyeliner nemen. En met een zeer fijn penseeltje ga ik dit zo goed mogelijk overtekenen. Zo. Dan mijn eyeliner, die wil ik beginnen met gewoon een rechte met een wing. En die wil ik ook een duivelstintje geven. Die wil ik het staartpuntje van de duivel geven. Aan deze kant ga ik een gewone winged eyeliner. Dus dit is de basis voor mijn oogmake-up. Aan de ene kant het duivelsstaartje van de rode duivels, vork van de duivel,
een drietand. Eender welke zwarte oogschaduw gewoon nemen. Gewoon zwart. En met een klein fijn penseel ga ik dit allemaal zetten. Want als je naar een voetbalmatch zou gaan met deze look, dan moet het echt enorm gezet zijn, want je gaat roepen en tieren en zweten en tralen van geluk, hoop ik, als ze een goal maken. In ieder geval, vanaf het moment dat je gaat supporteren, zal je make-up. Deze crèmes met poeder zet, hoe langer ze blijven en hoe feller en mooier het zwart is. Mijn groot kleurenpalet nemen en ik ga. Dus het is zwart, geel, rood. Ik ga mijn jumbo pencil nemen. En boven al dat zwarte ga ik alles primen met milk van NYX. NYX Jumbo Pencil in Milk. De beste basis voor een make-up die je kan hebben. Ga ik even met de warmte van mijn vinger inwerken en dat het zwart niet meer even egaal is, kan geen kwaad. Volgens mij zou dit geel nu echt knallend geel. Ik hoop dat jullie het zo goed kunnen zien als ik het kan zien. Ik vind het heel leuk. Heel mooi. En nu ga ik hetzelfde doen met rood. En ik begin iets verder dan het gele. En ik ga in dit puntje van die duivelsstaart. En er omheen werken. Tijdens een ontwerp andere ideeën, andere gedachten krijg. Hier ga ik gewoon een schaduwtje in dat rood rond dat pijltje maken. En met geel ga ik vooral hier verder komen. En op dat rode laten
blenden. Maar echt blenden doe ik pas op het laatst. Omdat ik nu nog wil verder werken. Dus watergebaseerde verf. Ik ga het met een gewoon penseel doen. Waarmee ik dit alles dus wil gaan benadrukken. En wat sowieso een veel feller effect gaat geven dan gewoon oogmake-up. En je kan ook op het zwarte en zo je lijnen veel mooier recht maken. En ik ga alles laten vertrekken van aan dat punt van de drietand. Ik vind dit veel meer uitkomen dan de gewone make-up. Dus je kan altijd wel met je poeder nog die verf extra zetten. Wat een veel betere blending geeft. En wat ervoor zorgt dat ze veel langer en veel beter. Gele verf. En ik ga dit gele laten overlopen naar elkaar toe. Gaan we weer doen. Zetten met poeder. Thank you.
dus. Ik ben bijna zelf een voetbalsupporter geworden. En indien jullie wensen, kan ik hier een veel simpelere versie van maken ook. Die iedereen kan. Om mij te gaan supporteren in een café of zelfs bij de Duivels zelf. Maar de meeste mensen vieren toch in clubverband. Bij supportersclubs in een café of zo. Wel, vandaag is dit een perfecte look. Iedereen jaloers op jouw look. Schaduwen nog en mijn lippen. Om te schaduwen neem ik een blending brush en met deze blending brush ga ik mijn Hoola bronzer nemen, maar ik ga eerst met mijn Infallible poeder en hiermee ga ik mijn gezicht afpoederen. Eerst en vooral ga ik lijm op mijn valse wimpers aanbrengen. En dan kan ik ondertussen mijn lippen afwerken. Ik ga voor een geel-rood-zwarte onderlip. Natuurlijk. Het zou er moeten aan mankeren, zeg. Dan. Ik ga dus eerst en vooral dit zetten met setting spray. Voor ik de kans krijg om uit of af te lopen, meteen laten drogen. Dat is oké. Mijn gezicht met de Hoola bronzer. Een klein beetje contouren. Met een licht highlight kleurtje. Zo, dat is dat.